Ik heb eigenlijk nou nog 3 handelingen te doen. En het eerste is, misschien dat dat voor de effectiviteit en de logistiek ook wel het makkelijkste is. Ik zou graag willen vragen of iedereen die meegewerkt heeft aan de revue, om nu even eerst naar voren te komen. Kom, stel je hierachter even op. Maar ze zijn toch nog niet naar huis of zo? Jacques. De kompels. Niet zo bescheiden, kom een beetje meer naar voren. De man van de buurt, is hij ook nog ergens? Of moet hij van boven komen? Nee, hè? Dit zijn ze, anders schuiven er dadelijk nog wel een paar bij. Kijk, daar komt Victor nog. Indra. Heb je Sjaak ook ergens meegebracht? Ja, ja. Iemand moet bij de mixer blijven, wordt me gezegd, dus die kan niet naar voren komen. Anders, dat is Martin. Ja. De andere namen zijn in het begin al door Sjaak vermeld, maar de gezichten kun je nog eens een keer allemaal zien. Sjaak, jij ook? Ja. Oké, de crew is praktisch nu wel bij elkaar. Lijkt mij een goed moment. Meneer Koopmans, u wilde me nog graag het woord geven. Als u deze microfoon pakt, past ook wel bij u zo, net als bij mij, hè? Wilt u ook een hoed hebben? Nee, hè? Nee, dat hoeft niet. Beste mensen, wat was het heerlijk om vanavond heen en weer geslingerd te worden tussen al die gevoelens die bij iedereen, maar ook van mensen van buiten, heel erg mooi mij beleefd kunnen worden. Tussen nostalgie en de ellende die er geweest is. Tussen een soort van chauvinistisch gevoel van toen, wat wordt het mooi. En tegelijkertijd ook moeten denken aan al diegenen die geleden hebben. Ik vond het prachtig om met te maken. Hey, ik ben zelf politicus en tegenwoordig begint iedereen zijn toespraken met ja, mijn pap of mijn opa, die wil ook meewerken. Nou, bij mij dus net. Ik ben een boerenjong uit Noord-Limburg. Ik denk dat ik niet eens familie heb gehad die het ooit hadden willen weren. Dat hij zou nog kunnen zeggen aan het begin van zijn toespraak. Nou ja, van dat alles niks. Ik kom uit een boerengezin. En eigenlijk is het wel mooi om te zien dat er ook wel een soort van verbinding in zit. Namelijk dat toch altijd iedereen leerde dat het goed is om samen de arm in arm te pakken. En laat ik in die zin op een dag als vandaag, bij de ABW ook zeggen, hoe belangrijk dat het toen, vandaag en over 60 jaar nog zal zien, dat mensen zich verbinden in een vakbond. Dat ze met elkaar opkomen voor belangen. Wat uiteindelijk leidt tot een mooie avond. Vanavond waar velen aan met gedaan hebben, maar waarin het ook gaat om gewoon opkomen voor stoffelijke, geestelijke, welke belangen dan ook. En laten we dan vanavond eens eigenlijk al diegenen die in de afgelopen 70 jaar is het bijna, die lid geweest zijn en nog zien van de ABW, mensen die bestuurd hebben, bedanken met een luid applaus en door met ook uitspreken wie belangrijk dat het is, dat jonge mensen dat in de komende 70 jaar blijven doen. Dank je wel allemaal en een applaus voor al diegenen die dat werk gedaan hebben. Ja, ik had op het lijstje staan dat ik Sjaak naar voren zou roepen en Indra, maar dat is al gebeurd. Ze staan hier. De groep is compleet. En ik neem graag de woorden over van Ger Koopmans. Trouwens, het was leuk, in de krant stond ook nog een keer iets, u had mij geciteerd, nou citeer ik u. Dank je wel, namens het hele publiek, aan jullie, allemaal. Ik heb het zelf ook fantastisch gevonden, ik hoop jullie ook. Mensen, nog eens een hartelijk applaus.
Ja, er komen nog wat bloemen. Die zijn te halen. Het vervelende is dat Indra denkt dat ze bloemen moet gaan geven, maar dat hoeft niet. Indra, kom jij even hier? Dan mag ik dat een keer zeggen. De dames die gaan voor de bloemen zorgen. En de woorden van dank worden daarmee onderstreept. Ik wil de hele ABW in de persoon van Sjaak ook bedanken. Voorzitter, die dat mee mogelijk gemaakt heeft. Gefeliciteerd. Dank u wel. En Indra. Indra is de secretaris en de penningmeester. Ja, ze kruipt weg, maar ze moet nu naar voren komen. Dat doet ze niet graag, maar geloof mij, alle touwtjes heeft ze in handen. Wij van de werkgroep... Waar ben je nou? Kom eens hier snel. Wij van de werkgroep zijn hartstikke blij dat je ons steeds begeleid hebt. Dat je de verslagen hebt gemaakt. Dat je ons 85 keer herinnerd hebt aan wat nu belangrijk was. En een van de leden van de werkgroep, die heeft me zojuist iets in de hand gedrukt. Het is een oorkonde. ABW Kumpelrevue. Met een lach en een traan. En degene die het mij in de hand heeft gedrukt, die wil ik het nu weer aanreiken om het aan jou te geven. Het is een eerbetoon. Het is een oorkonde. Sjaak, je mag wat putje. Kom. Daar wil ik toch nog iets op zeggen. Dan neem ik even Leo de woorden uit de mond. Maar als ik kijk wat zij voor een werk verzet. Penningmeester, secretaris bij de bond, voorzitter bij de bondsgroep gepensioneerde uitkeringsgerechten en wat nog meer. En ook ons hier goed begeleid heeft en de regie in handen heeft gehad. Dat is toch werkelijk een heel groot applaus voor zo'n mens. Het is mooi geweest. Beneden is nog altijd een theatercafé. En misschien hebben jullie wel een droge keel. Misschien willen jullie nog wat napraten. Adiawar, bedankt. De laatste kumpel door de landboer. De laatste stieger is gedaan. De laatste koe, die gong de pieboe. En nemen geht de schach meer aan. De stemmen van vermiste kumpel. Gestorven in het koelmansgaat. Die klingen nooit echt stijgen. Kosten deze van een college. De honger ging mij verloren. Geschaveld heb ik mijn karpe. Mijn zweet, mijn lok, laatste jaren. Zitten allemaal de honger in gerin. De laatste kumpel ligt de landboer. De laatste stieger is gedaan. De laatste koe, die gong de pieboe. En immers geht de schach meer aan. De laatste kumpel door de landboer. De laatste stieger is gedaan. De laatste koe, die gong de pieboe. En immers
geet de schach meer aan. En neem eens geet de schach meer aan.